Nieuwe operatiekamers van Zorgzaam bevorderen de samenwerking met Gent. Zonder excellente technologie en dit soort voorzieningen kun je geen hoogkwalitatieve zorg leveren. Dus zonder dit is er geen ziekenhuiszorg in Zeeuws-Vlaanderen. En verder in deze Zeeland nu. Metamorfose van dorpshart eindelijk klaar. En nieuwkomer wil Zeeuwen aan het werk zetten. Goedenavond. Een feestelijke dag voor ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Want daar is het nieuwe operatiekamercomplex officieel geopend. Het is een belangrijke modernisering en biedt meer mogelijkheden voor het ziekenhuis, dat steeds meer de blik richt op samenwerking in de grote regio Gent. Het geeft wel een boost natuurlijk, hè? Dat je toch de nieuwste snufjes hebt. Het is mooi schoon, helder, licht. De monitoren waar je in alle hoeken van de OK op kunt kijken. Dus ja, dit is gewoon echt een vooruitgang op alle vlakken. Het nieuwe operatiecomplex omvat 5 operatiekamers, een recovery en een sterilisatieruimte voor medische instrumenten. Het hele complex van 17,5 miljoen euro brengt het 30 jaar oude ziekenhuis weer helemaal bij de tijd. Vroeger zaten er minder ramen in een OK, dus het was veel donkerder. De vloeren waren donker. Ja, het was allemaal verouderd. Dit maakt het juist weer helder en fijn en veel licht. Ja, dat is gewoon voor iedereen beter. En verslaggever Ilja Tuning die staat bij Zorgzaam. Ilja, ja, ik zie een beetje een feesttent. Hoe belangrijk is dat nieuwe OK-complex voor Zorgzaam? Ja, heel belangrijk. Je ziet hier ook heel veel blije en trotse gezichten. Het wordt hier echt gevierd. Want dat nieuwe OK-complex, dat betekent gewoon kwalitatief veel betere operaties. Veel nieuwe snufjes, een nieuw luchtfiltersysteem bijvoorbeeld. Dat zorgt voor minder wondinfecties. Allemaal dat soort vernieuwingen. Dus je hoorde het al zeggen, dit geeft een boost aan het ziekenhuis. Maar het geeft ook een boost aan de hele regio, waar ziekenhuizen steeds meer met elkaar gaan samenwerken. We hebben al lang een samenwerking en we gaan die verdiepen, verbreden en versterken. En we gaan daar ook iets systematischer in te werken. Is dat nieuwe OK-complex hier essentieel voor? Ja, dat is wezenlijk. Zonder een excellent centrum als nu hier is gerealiseerd, met alle technologie die daarbij hoort, kun je die ziekenhuiszorg niet leveren. En krijg je ook niet de beste specialisten. Komt niet een hooggeleerde chirurg uit Gent hier opereren dicht bij de mensen. En de grens tussen Terneuzen en Gent is zo artificieel. Als men het in aanrijdtijd meet, is de afstand amper 40 minuten met de auto op een drafje. Dus u voelt ook een beetje de verantwoordelijk voor de inwoners aan deze kant van de grens? Uiteraard. In het Europa van vandaag denk ik dat het onze plicht moet zijn om goed voor elkaar te zorgen. Ja, Ilja, ziekenhuis Zorgzaam die zet dus heel erg in op die samenwerking met het Universiteitsziekenhuis in Gent. Ja, samenwerking is echt het toverwoord hoor. Want kijk, Zorgzaam is in feite maar een klein streekziekenhuis. Een ziekenhuis voor een dun bevolkte omgeving. Een ziekenhuis voor weinig patiënten. En goede zorg kan je dan alleen maar leveren als je gaat samenwerken. Ik hoorde hier op de receptie ook al mensen zeggen, ja, zonder die samenwerking kan dit ziekenhuis hier in Terneuzen eigenlijk helemaal niet bestaan. Dankjewel, Ilja Tuning. Na 8 jaar werk is vanmiddag het vernieuwde centrum van Renesse heropend. Springkussens bij de kerk, want vandaag is het feest in Renesse. De miljoenen kostende verandering van een van de bekendste badplaatsen van Zeeland is een feit. Het is een fiets- en familievriendelijk dorp geworden met veel groen. Want Renesse wil niet langer het imago van jongerenbadplaats. Het centrum is gewoon heel mooi geworden. Ja, zeker. Familievriendelijker? Ja, zeker. Ja, zeker. Het was natuurlijk eerst meer gericht op jongeren en nu zie je toch steeds meer dat het een familiedorp is geworden. Ja. Ik weet het nog van vroeger, dat mijn kinderen gingen hier ook uit. Maar ik heb wel het gevoel dat het positief is hier. Vanavond en ook morgen is het nog feest in Renesse.
De Range Rover die betrokken was bij het zware ongeval op de A1 bij Badmen, waarbij 2 Zeeuwen gewond raakten, is gevonden, dat meldt de politie, die veel tips kreeg na een opsporingsuitzending van RTV Oost. Of behalve de auto nu ook de bestuurder is gevonden, dat is nog niet duidelijk. In de eerste 4 maanden van het jaar zijn slechts 2 Zeeuwse bedrijven failliet verklaard, meldt het CBS. Ook vorig jaar gingen er in Zeeland maar weinig bedrijven bankroet, 31 in totaal. En dat historisch lage aantal was mede te danken aan corona. Want daardoor ging het wel slechter met bedrijven, maar door steunmaatregelen van de overheid bleven er juist extra veel zaken overeind. Zeeuwse scouts uit Ierseke en Terneuzen hebben vanmiddag koningin Máxima ontmoet in Zeewolde. De scouts lieten de koningin zien dat scouting en wetenschap goed samengaan. Zo legde Nora Wisse van de Ridder Boudewijn groep uit Ierseke een proefje aan de koningin uit. Wat vond de koningin ervan om dat te horen? Ja, die vond het mooi. Vond het wel goed dat het wetenschappers met scouts dat samen deden. Was het ook niet spannend? Ja, ik vond het wel spannend. Niet heel erg. En toen ze er eenmaal was, toen niet meer. Koningin Máxima is beschermvrouw van Scouting Nederland. Het werkbezoek stond in het teken van een aantal projecten op het gebied van duurzaamheid. Op het Scoutinglandgoed in Zeewolde waren scoutinggroepen uit heel Nederland aanwezig. Voor de 5e keer dit seizoen krijgt voetbalclub Hoek weer een nieuwe trainer. Lorenzo Stalens is per direct opgestapt na een ruzie gisteravond met de spelersgroep, die wat uit de hand zou zijn gelopen. Zijn assistent Gabi de Manet is ook vertrokken. Het vertrek van Stalens en zijn assistent is opvallend, omdat zij het team na een reeks verloren wedstrijden weer terugbrachten naar de 5e plek op de competitieranglijst. Eerdere trainers dit seizoen stapten op vanwege ziekte of omdat ze een betere aanbieding kregen van andere clubs. Hoek is samen met Goes de hoogspelende Zeeuwse club in het voetbal in de 3e divisie op zaterdag. Het bestuur van Hoek zegt vandaag al gesprekken te voeren met een mogelijke opvolger van Stalens en de Manet. Dat wordt dus de 5e trainer dit seizoen. Zeeland heeft een nieuwe provinciaal archeoloog. Ludo Snijders is afgestudeerd op Midden-Amerikaanse archeologie, maar dompelt zich de komende jaren dus onder in de Zeeuwse oudheid. De Rotterdammer verhuisde voor de liefde naar onze provincie en is dolblij met zijn nieuwe baan. Ja, dat voelt heel goed. Bezig kunnen zijn met archeologie, met de archeologie van de plek waar je zelf woont, werkt, waar je dagelijks bent. Ja, dat is gewoon geweldig. Ludo is vaak te vinden bij het depot van Erfgoed Zeeland in Middelburg, waar allerlei vondsten zijn opgeslagen. Zoals deze dakpannen, die tegenwoordig ook aanspoelen op het Banjaardstrand. Nou, er ligt ontzettend veel materiaal hier. Onder andere een heleboel dozen van materiaal wat bijvoorbeeld bij Oranjezon gevonden is. Nou, hier hebben we een voorbeeld van materiaal wat daar dus vandaan komt en wat dus aanspoelt. Dit zijn allemaal onderdelen van dakpannen. Dus dakpannen uit de Romeinse tijd. Van waarschijnlijk een vlootstation of een basis van de marine van de Romeinen. Die daar gelegen heeft, ergens in het water. We weten niet precies waar, maar ergens voor Oranjezon of de Banjaard. Een van de eerste dingen die we zouden willen weten is, kunnen we achterhalen waar het ding dan ongeveer gelegen heeft. En eigenlijk willen we vanuit de provincie heel graag kijken van, kunnen we meer te weten komen over dit soort plekken door eigenlijk samen met het publiek aan de slag te gaan. Om al die informatie bij elkaar te brengen die toch al gevonden wordt en zo meer te weten te komen. Het interessante eraan is dat je een soort inscriptie erop ziet. En daar kan je van afleiden welk leger die dakpan gemaakt heeft en welk leger dus daar gestationeerd is geweest. En deze komt dan specifiek uit Aardenburg, maar dit soort dakpannen spoelen ook aan soms bij het strand waar we net geweest zijn. Wat ik hoop is dat zoveel mogelijk Zeeuwen iets met archeologie kunnen doen. Nog even los van wat we vinden. Ik vind het heel belangrijk dat uiteindelijk zijn we hiermee bezig voor alle Zeeuwen. En dat iedereen een bepaalde link heeft met archeologie en daar ook mee aan de slag kan. Vandaag
Vandaag was het een wisselend bewolkte dag. Aan het strand werd het 17 graden, landinwaarts 20 graden. Morgen iets zonniger en ook warmer en daarna nog iets warmer, dik over de 20 graden. Maar maandag dan misschien ook een regenbui. En als we het toch over het weer hebben, ja, de droogte zorgt voor discussie. 11 boeren nu in de omgeving van conservenfabriek Coroos in Capelle kunnen het gezuiverde afvalwater van Coroos gaan gebruiken. Deze 600.000 kubieke meter zoetwater per jaar werd tot nu toe gewoon in de Westerschelde geloosd, maar het kan nu ook worden gebruikt om die droogteproblemen bij de boeren om die op te lossen. 600.000 kubieke meter, dat zijn 600.000 van deze bakken of een zwembad zo groot als 100 voetbalvelden. De boeren uit de buurt kunnen het vervolgens uit deze sloot halen en naar hun land brengen. En dat is hard nodig met dit droge weer. Ja, wij hebben hier geen zoet water beschikbaar en wij hebben ook een aantal percelen liggen waar geen druppelbeloeiing of waar geen waterleiding bij ligt. Dus wij voeren dit water nu aan om het bomenwater te kunnen gaan geven. Het lijkt zo'n open deur. Coroos heeft schoon afvalwater over en de boeren hebben tekort. Toch kwam er best wat bij kijken voordat deze stap kon worden gezet. Wat er moest gebeuren, dat was dat er gekeken is naar de criteria die gelden voor toepassing in de landbouw. En daarvoor is ook de kwaliteit een jaar lang gemeten van ons beschikbare water. En dat neemt dus tijd in beslag. Het gaat nu nog om een pilot. De komende tijd wordt er gekeken hoe het gaat. Ook wordt er verder gezocht naar duurzamere manieren om het water bij de boeren te krijgen. Bijvoorbeeld via nog aan te leggen waterleidingen. En tot zover deze Zeeland Nu. Graag tot morgen bij een nieuwe editie en ook weer met het weekoverzicht. Fijn weekend alvast.